Mooi, mooi. Voor een echt huiswerk op tv Koolstad en de superservice gaat u toch ook naar Aarde. Ik heb doorgehouden. Ja, wie kan het eruit? Ons vier hebben we nog. Denk Ja, die komt eruit nooit van de in de kleding, maar dat komt wel de volgende wel. Ja,